Wat is het dan noffelijk net met de zinnen erbij. Hoewel de wind nu het nog fris aanvielde en de komende dagen maar de winterjas verloren. Want het wordt koud, vooral de komende nacht. Maar het Peerskweekend, het zucht er net helemaal meer uit. Flinke droege perioden, de zinnen er ik nog wel even bij, laat ik het maar op mijn berichtje zetten. Joen en vannacht rustig waren, een heldere nacht en daar trok ik een koude nacht. -2, -3 graden op het Versteloon, 0 of +1 op de Eiloon. En dat betekent op een soort plakken zelfs kans op zwieren groenfrost. Misschien hier en daar ik nog wel een mistbankje. En de wind zwak ontmatig uit noord-noordoosten. Dan morgen. We beginnen met een prachtige opkomst van de zinnen. Dus is de zinnen er eerst bij. Maar gaandeweg de maandtijd en in de middag komt er meer en meer bewolking vanuit het noorden. En letterlijk nog kans op een beetje ruim. Dat zal in de rand van de middag wijzen. De temperaturen 8 tot 10 graden en de wind west-noordwest matig en vrij krachtig. Dan in de joentijd wat ruim en in de nacht misschien de eerste winterse bui. En dan zetten we terug naar het fruitzog. Het lange Peerskweekend. Sneun, een dag maar zinnen, maar ik wil een peer winterse buien, denk ik. Ja, ik denk net dat het hier een dal droeg bloedt, maar de zinnen is er aardig bij. De temperatuur aardig leeg, zo'n graden. In de nacht 0 of -1 en kans op glijdens. Dan zetten we terug naar sneeuw. Lijkt het hoe daar meestentijds droeg te blijven, of het zo letter op het dag wijzen met dat er een beetje ruim valt, maar een meest droege dag, dus kunnen we erop uit. Peerskemandje is een oorverhaal, dan hebben we toch wel meestentijds bewolking, uit een trog ruim, lichte ruim is even een droege periode, maar de temperatuur gaat dik omheen naar 10 of halve graden. En takkemieke, gruisembaar. We maken morgen maar weer even in het waarschuwen.